van die jaar. Aniek, een keer op podium roepen omdat ze zoveel inspanning gedaan heeft voor het stikken van de kostuums. Dank u wel, Aniek. En nu zou ik graag Maarten een keer op het podium roepen, alstublieft. Maarten. Zit Maarten. Prins Maarten, ja. Ja, we verbroeders, beter gaat er zo weinig volk is. Maar ja, we gaan er wel een fiche op lachen, hè. Voilà, alstublieft Maarten. Dat is van mij en van mijn vereniging. Dankjewel. Ik doe zometeen wel eens een verder een woordje, hè. Ah, dankjewel. Ik doe zo nog een keer een woordje, hè. Kijk, zei Jurgen, naar je micro niet meer gaan werken, hè. Prins Maarten, kijk. Ben blij. Als Keizer. En Hans de Babelutten. Dat wij verenigd zijn met de Aarde van de Haan. En ik heb hier een klein cadeautje voor jou. Zeg, heb je er niet op tegen? Kijk, Prins. En het zwerd is van een goede hoort, het is van 2017. En dat doet dat, is nou dubbel van slaap. Dat is voor onze verbroedering van alle babbeltjes en ook van de keizer, alstublieft. Dank u wel. Doe nou pas aan, het is moeilijk. Ik heb mijn handen al vol, hè. Dankjewel. Ik denk dat eerst doet als man. We gaan dat zo meteen doen. Ja, dat mag het. Ja. En kan je nog een flesje over? Ja. Alles moet hem, zelf drinken. Ja. En niks keer. Ja, meter. Wanneer ging je door dat voor de babbelen? De laatste tijd. Maar 14 dagen bezig geweest aan die kostuums. Ik kan snijden, die aan het nooien en allemaal. En Lucas ook. En Lucas, hij stond achter een bar in de stad. Maar kijk, drink dat er samen met jongens en geniet ervan. En nog een keer bedankt, echt de waarheid. En dat is een woord bij de babbeling. Dank je wel. Wil jullie nog meer in ook? Ja, voilà, zijn vriend, ik zou zeggen, geef ze toch een keer een daverend applaus. Waarom? Velen van jullie weten, ik ben een Olstenaar. Hè. Ik heb 22 jaar in Olst gelopen. Ik heb bij de carnavalgroepen gezeten. Ik weet verdomd goed wat werk dat er is aan een wagen, aan een kostuum, om alles goed te laten lopen in de stoeten. Mannekes, alstublieft, geef ze een daverend applaus. Het is waar, echt waar. Allee, ja, ik heb dit jaar niet kunnen gaan, ik was een beetje ziek, dus ik heb naar alles niet kunnen gaan. Als ik zie wat dat er allemaal gepresteerd wordt, ook bij andere carnavalverenigingen. Wij hebben 14 dagen, serieus, onze bottom 37 kostuums afgekregen. En ik ben geen huister, ik heb gewoon geknipt. En ik heb al leren hoor. Voilà. Dus Chantal heeft een belly leren naaien. Inderdaad. Met een altijd draad. Ah, ja, voilà. Voilà. Want de mensen gaan weer over keerpaas. Nee. Ja. Ze zeggen altijd, hè, een vrouw kan doen en met een stikmachine. Maar dan zit het allemaal verkeerd, want de mannen kunnen het ook. Hè. Voilà. En ik kan knippen. Nee, maar het is waar, mannekes. Allee, ja, over 14 dagen was ik bij de Pekkershoek in Blankenbergen. Als ik zie de organisatie, de mensen die het nog willen doen, want het is een hobby, maar nu deze tijd, allee, bij mij toen begon dat september, dat is bijna een fulltime job, hè, jongens. Vergeet dat niet, hè. Allee, ja, weet je, dus... Ah ja, maar ja, dat zal wel, hè, voor volgend jaar al beginnen, al na te denken, wat gaan we doen, wat zie je, la. Ik weet het genoeg wat dat is. Hè? Ja, ja. Ik kan u zeggen, ik heb vandaag foto's gezien. De carnavalgroepen in alles zijn hun wagen al aan het opbreken. Ja. Dus die zijn al bezig. Voor volgend jaar alles gereed te zijn. Hè?
Dus, allee mannekes, alstublieft, ik ben echt fier. Ik zit nu in een heel ander milieu van carnaval. Ik ben echt blij dat ik dat hier kunnen heb. Zeker door de FUN Nederland. Allee ja, en ik zie iedere week zie ik mensen dat ik zeg, mannekes, chapeau. Chapeau, chapeau. Blijf zo voortdoen. We gaan carnaval nog beter maken. We gaan carnaval nog socialer maken. Want dat is de bedoeling, dat het een sociaal ding wordt. Ik zou zeggen, chapeau. Een applaus van mij allemaal. Allemaal. Kijk hè, in september is de tweede verbroedering in Opwijk. Dus een datum en de rest gaat volgen. Ik hoop van harte dat jullie allemaal aanwezig terug zijn. Dank u wel. Ik wil nog iets zeggen, en dat zeg ik altijd op het einde van mijn speech. Dat zijn drie woorden voor heel carnaval. Dat is respect voor iedereen, vriendschap voor iedereen en plezier maken. Dank u.